zijn hier bij familie Van der Peert in Zwaanshoek. Zijn we bezig met een VBP 2160. Een wintercheck te doen. Samen met Agrotechniek Noordwijkerhout. Dit is belangrijk dat we in het seizoen, in het hoofdseizoen, wanneer de machine volop in productie staat, om zoveel mogelijk technische storing te voorkomen. Ik kom bij de klant en wat ik altijd heel belangrijk vind is de klant aan te horen van waar is hij met technisch tegenaan gelopen, wat voor problemen heeft hij gehad afgelopen seizoen. Dan krijg je meestal een verhaal waar je heel veel aan hebt om mee te nemen in de wintercheck. Ik ga dan naar het service menu. Nou, dus heeft hij een storing dat de klep open staat. Die moet ik even wegscrollen. Nou, dan ga ik naar het service menu en dan kan ik service menu moet ik even, de code is alleen voor mezelf. En dan kan ik de machine loop ik door, kijk de parameters na, ik kijk de storingen na die erin zitten, die er eventueel in zitten. En zo loop ik de machine door. Hier begin ik vaak mee. Ik neem de ballenstand op, de totale ballenstand. Die is in dit geval 15.000. 279. Dit schrijven we allemaal in een documentatie, in een boekwerk, wat we uitwerken op kantoor en wat we per mail weer terugsturen naar de dealer met het desbetreffende lijstje erbij aan advies om de machine te laten repareren. En zo doen wij de winterchecks. Nou, wij beginnen vooraan bij de trekker, beginnen we met de afterkas. We gaan naar onze aandrijving, onze tandwielkas. We spreiden daaruit naar links en rechts. De kettingen meten we op qua speling. Zijn ze over de maat? Zijn ze afgekeurd? En zo gaan we de machine door. We bekijken de rollen. Is er een lager stuk? Wordt er een lager warm? Ik laat de machine meestal even een tijdje draaien. Van wat er aan een lager echt warm? Nou, dan kan je ervan uitgaan dat die verzommen komt. Dus advies, vervangen. En zo ga ik langzaam door naar de wikkelaar. Nou, de wikkelaar controleer ik ook qua rolwerk, qua aandrijving, qua sensoren. Zit daar technisch, kom ik daar iets tegen wat niet helemaal in de haak is. Kom ik zoiets tegen, heb ik een lijstje, schrijf ik dat op. En dan geef ik dat als advies om te laten repareren door de dealer. Ja, ik leer zeker van de winterchecks. Want wij hebben een aantal machines draaien, maar wij werken er niet heel veel mee, alleen in het seizoen en tijdens de winterchecks. Maar van de importeur zijn ze er dagelijks mee bezig, dus die hebben veel meer kennis van de machines. Dus daar leren wij altijd van. Ja. 2 jaar geleden zijn wij begonnen met de winterchecks. En een voorbeeld, afgelopen jaar ben ik 1 keer voor een elektrische storing bij deze klant geweest. Maar voor de rest helemaal niet, dus hij heeft eigenlijk een heel seizoen feilloos gedraaid. Wij gebruiken deze machine nu al bijna 5 jaar. En met deze winterchecks erbij, dan wordt het onderhoud steeds minder in de zomer dan. En, qua stilstaan in het land bevalt het eigenlijk altijd wel goed. Voordat wij aan deze winterchecks begonnen, stonden wij vaker stil dan dat we het nou deden, of dan dat we nou met de winterchecks doen. Het komt gewoon doordat je al die machines kun je beter onderhouden dan en deze monteurs die weten er veel meer van dan jij zelf als leek die die machine. Ja, je kan er wel mee draaien, maar een beetje onderhoud en beetje doorsmeer, dat lukt al iedereen wel. Maar ja, het specifieke onderhoud, dat is het moeilijkste. Veel minder dan 80% van je problemen, dat haal je er wel uit. Ja, niet natuurlijk alles, maar je probeert zoveel mogelijk problemen te voorkomen door deze vintercheck. Ja, ik raad het zeker aan, ja.